Ik ben heel blij met de grote getalen van optocht. Ik hoop dat we een hele gezellige avond hebben. We hebben allemaal een programma op stouw liggen als schouw is. Er is alleen een foutje gesloten. De voorzegster staat er nou bij, Lien. En dat spiekt me heel laag. Want dat hoort natuurlijk nooit zo. Maar ja, ik ben allemaal met elkaar eroverheen gekeken. En toch had ik wel eens. Ja, de sleur. Ja, dat zegt al, hè. Sleur. Ja. Zegt me niks. Nee, ook niet hoor. Nee? Nou, zodra ze van spelen, dan zegt u het wel wat, zeg maar. En, nou ja, je kunt nog het verhaal een beetje lezen. Dus zo gaat het dan. Er is in de pauze, hebben we nog nutjes verkoopt voor de tommelaar. Die kosten 20 eurocent of 54 euro. En mensen die goud kunnen rekenen. En dan is er nog, hebben we nog kolen, zelfgemaakte kolen. Die kosten 2 euro, 1 euro per stuk. 1 euro per stuk. En er is 50 cent voor de kast. Dus voor het goede doel, zeg maar. Het is altijd dus de gewoonte en dan beginnen we met Grunners Volkslied. En we hebben dit keer het allemaal op papier gezet, dus zodat we allemaal met kunnen zingen. Keurig. Maar dan hebben we zo fijn. Dat is de zin van het gekomen. Nou, in principe wel.
deur open. Ja, ik kan die een beetje verder open. Ik kan niet zien alleen. Ik zie niks. Zo, zeg mevrouw, al had je dat nichtje van Zo gaat je. het. Ik vind die gek enorm aan. Dat was Puk. Puk? Puk. Nou, oh wie ze noem, nou geen oudere kind nou zo'n noem heeft, het is toch geen hond. Nee, Puk is allerlijst. Nou, ik was zeker als mijn oude mevrouw zo'n hond heeft, dan had ik niet naar die lekker mevrouw. Nou, Puk is stenotipist op groot kantoor. Wat is ze? Stenotipiste. Wat voor een geleerde boertjes, dat ligt er tegenwoordig toch wel kriebel in. Dat kun je toch een beetje verstaan, lijkt me een beetje. Nou, ik weet dat ik nou alles voor hebben, mevrouw. Dankjewel, denk je. Oh ja, mevrouw. En hoe had je neefje ook nog eens weer? Zijn die nou van Doontje? Die had Dani, maar Daantje, maar wie neemt nog Dani? De schouder het uit, bedoel Dani. Ja. Maar dus denk je, Dani is een heer en hij staat erop dat hij dat in het heeft. Als het mij vergeet, hij loopt college in de filosofie, filosofisten en stenografie. Maar niet beter, mevrouw, ik breek niet tong over die stadhoeswoorden. Dus dat denk je. Ja, mevrouw. Ik heb je over onze paardenvakantiegangers nog even aan en aan te vertellen. Oh ja, mevrouw? Ja, kijk, Dani, dat is een halfdegelijke jonkheer. En Puk is een allerluist wicht. En het wil me zoveel van dat... Ja, ik heb het al in het snutje, mevrouw wilde moppen lospoten. Maar hij is er prachtig op nog, mevrouw. Maar kinderen eigenlijk wel. Een neef en nicht moet eraan verloren. Ik heb niet toch al eens vertellen hoor dat... Nee, ze ben geen familie van elkaar. Ze ben wel allebei familie van mij. Zij kennen elkaar, maar ze hebben elkaar ook al nooit zo. Oh, dan wordt het aan. Ja, het is een zonde dat hij twijfelieden hoort. En we je wel van een kans om ze in elkaars gezelschap te brengen. Ja, dat is een werkelijk prachtig goed, dochter, mevrouw. Maar wat als hij... Oh, wat zo proberen. Oh ja, Puk. Wat als hij al waar een handje heeft? En die Dani ook, wat dan? Dani, die heeft vuistgedrag met zijn studie. Die zit altijd met zijn neus in de mouw. En dat Puk aangelaan, dat heb ik geïnformeerd. Maar ze kijkt naar mij van jongens. Mevrouw, waarom niet nou niet meer mogen? Leuk niet dat zeurs? Nee, dat kind toch nooit. Als ik aan mijn eigen familie denk, hè. Aan Lisbeth van Oostrientje. Lisbeth, heb je een drientje? Ja, krap aan 17 is ze, hè. En ze hebben er wel 10 vrijers verzoten. We zetten ze gewoon achter de elbow. Nou ja, houd ook zit. Ik ga nou eerst even naar boven en kijk wat de slotkommers in orde ben. En mocht er naar je hoesknecht komen, stuur hem naar een weekend nog iets aan, ja? Ik zal daar wel blij weten, mevrouw, als dit er is. Want, ik kom zeggen, je valt nu toch niet in een vader met een man over de vrouw, hè? Het is tegenwoordig niks anders dan moord en doodslag en inbrekerij dat je kan aangeleverd. Dan word je klaar rol van. En boetenders, ons toen hè, dat is een wildernis. Zo gauw als die sneeuwbonen er is, morgen er weer de wasschool de deur. Zo is het ik een beetje. Meneer, dat u dit vrachtje voor mij dragen wou. Ik vind u gewoonweg een schat. Schat is die. Kan ik dan ook nog een dit niet zeggen? Nou, dat komt wel eens net. Zo, ik ben Jon Passer, een goede kennis van mevrouw Buurdijk. Puk voordenk. Aangenaam. En ik kan me best voorstellen dat uw soldaten geen schat tegen u zeggen. Die zeggen natuurlijk major. En dan doen ze present major. Is zo goed? Ik zelf van generaal Tuut, hè? Ach nee, natuurlijk niet. Ik ben zeker het nichtje van mevrouw Buurdijk. Precies, dus dat wist u ook al. Ja! U kent tante zeker wel heel goed en dat u niet zomaar binnen durft te lopen. Ja, kijk eens wat ze zeggen. 2 mensen en als je zo jong mee bent.
En die wel eens voor de gezellig uit iemand wil komen. En ik moet je zeggen, Juntade, dat is een hele lieve, vriendelijke vrouw hoor. Ik ben nooit trouw geweest en Juntade is mijn vrouw. En ik was zeggen, ik heb een hele leuke video's. Pas maar op dat u het hier niet te pakken krijgt. Stil toch. Als die tade net uur zo man, dan dus geen foutje meer over de drempel zetten. Meen u dat echt? Ja, kijk eens even. Tade en ik, dat zijn hele goede vrienden. Maar meer ook nooit. Ah, ik geloof u wel. En als ik nou zeg, hè, dat tante u een hele goede vriend vindt en niks meer dan dat, zullen we eens wedden? Stil. Loop over wat anders praten. Oosten van Pietri. Paardrijden? Oh joh, ik heb nog nooit gedaan hoor, maar ik vind het een van de mooiste sporten die bestaan. Waarom vraagt u dat? Zal ik het hier leren? Kunt u dat dan? Ja, maar nu ben ik gespecialiseerd. Kijk, ik heb die tongenstie, die heb ik doorgebracht in Holland. Maar ja, ik ben runniger van geboorte. En dat ligt altijd trekken. Hè. En zo ben ik weer teruggekomen, nog run. En ik moet zeggen, mijn Pietri, daar heb ik een bultiek voor die vader. En ik geef les aan de Rutervereniging. En die jongens en wichten die zo, dat die kinderen een krummeltje van hoor. En? Nou, en als toen nou was, dan leer ik je ook Pietri. Ik heb van dit of geen, dan ken ik wel een Rico-stuurlijn. Oh, reusachtig, maar joh. Nou zeggen we dan afspreken. Dat is toch gaaf mogelijk wie die op bos komt. Dat is de Villa Ino's. Afgesproken, joh. En dan beloof ik u dat ik 1 keer per dag schat tegen u zeg. Ja, gerust. Ja, weet je dat? 1 keertje maar hoor. Want er is, en dat mag u tegen niemand vertellen hoor, er is nog een waar ik schat tegen zeg. En die wil ik niet jaloers maken. Oh, stond er zo niet. Nou ja, kijk eens, ik gewoon nou eerst even om mijn benen zo. En ik zal zeggen, dan zou ik hier. Goed. Daarom. Oh, sapristi, om te op met die fibele krantjes. Hey, Puk! Ik ben blij dat ze best. Die ben ik dan, tante. En het was met de dag mooier. Ja, laat maar. Maar wat ziet u er goed uit, tante? Laat maar zitten. Maar, hoe heeft u al die koffers die binnenkregen? Nou, een man die bij mij in de trein zat en hier op station weer uitstapte, heeft ze gedragen tot aan het tuin. En toen kwam er weer een galante ridder en die heeft ze hier naar binnen gebracht. Iemand die koffers hier binnenbracht, kan dat niet dan? Nee, mij niet, maar u wel. En raad nu maar eens wie het is. Hoe zal ik dat nou wijden? Nou, denk maar eens goed na. Hij noemde u een lieve, vriendelijke vrouw. Weet u al over wie ik het heb? Ik zal nooit weten dat er zo over mij wordt. Major Wasser. Een alleraardigste man. Een echte schat. Zoiets mag zo nooit zien. Dat geeft geen. Nee, dat kan ik beter aan u overlaten, tante. Voor je toch weg. Hou weer zoiets op. Maar ja, laten we er maar niet over praten, tante. Als u maar weet dat ik mijn ogen niet in mijn zak heb. En dat is waar ook. De major heeft mij geleerd, beloofd om mij te leren paardrijden. Bossenboom op beeld zitten. Ja, dat is beter dan eronder hoor. Ja. Nee, dat was niet dan. Oh, maar het is een gezonde sport, tante. Ik dans, ik zwem, ik tennis en waarom ook nou dan niet paardrijden? Een stoelen allemaal. Ja. Maar ik blijf wel stoelen 10 vandoor. Daar moet je altijd tijd voor maken. Hé, kijk nou toch eens, tante. Dat is een pantalon van een man. Ik draag stoelij. Nee, natuurlijk niet, tante. Dit is een verkeerde koffer, dit is mijn koffer niet. Oh, wat jammer nu dat hij er geen sigaretten bij heeft ingepakt. Smokst u dan ook sigaretten? Ja, u dat niet. Dan moet zo snel mogelijk leren, tante.
Dat is niet te weinig vrouwelijk. Ah, wat. Ik denk dat deze koffer van die man is die bij mij uitstapte hier op het station. En als ik me niet vergiste, ging hij naar Hotel Bellevue. Oh, maar dat is stupid. Nou, laten we dan gelijk maar even opzoeken. Bellevue. Bellevue, waar staat het nou zo gauw? Nou, werkelijk die koffer. Ja, dat moet haast wel, tante. Bellevue, ah, hier heb ik het. Als hij nou eens uit zo best en dan in die koffer te doen. Ach, dat zal hij niet gedaan hebben, tante. Oh, tante. Nu schieten we opeens te binnen. Ik heb mijn handtas bij het tuinhek laten staan. Mijn handtas met mijn portemonnee erin. Hoe is toen toch zo vergeetachtig geweest? Gelukkig, dat is gelukt. Hallo? Hallo? Ja, hier met Puk Voordijk. Ja, over is de heer Westers al aangekomen. De heer Freek Westers. Ja? Ah, zal ik mee van het toestel mogen? Ja, dank u. Oh, schiet nou op, schiet nou op. Hallo? Straks is tante weer terug. Schiet nou op. Ja, Freek, met Puk. Nee, niet met Puk. Puk. Luister nou eens eventjes. Ja, praat er nou steeds niet zo doorheen. Het is heel dringend. Tante is even weg, daarom durf ik je even te bellen. Dan zegt Freek, ik heb een vergissing in jouw koffer meegenomen. Ja? Wat? Je hebt ook een verkeerde koffer. En niet te weinig. Wat zat erin? Boeken over filosofie. Hofman druppels, hoe moet daar nou mee? En bonbons, oh dat is lekker. Hoe heette die? Deel Klopsema. Oh zeg Freek, zal dat dat mannetje zijn met die rode wangen en dat dunne haar? Die had zo'n brilletje op, ja. Die zat recht tegenover mij steeds maar aan te staren. Wat denk je? Ja, hij is hier ook uitgestoken, weet zeker. Ah, probeer jij hem op te snorren. Ja? Op station weet ik wel waar hij gebleven is. Doe je dat? Ja? Kom jij jouw koffer hier ophalen? Nu? Goed. Afgesproken. Ja, meneer, dan zie ik u zo wel verschijnen. Dank u. Ik heb overal in tas gewacht. Tante, u was net de kamer uit en toen schoot het me te binnen dat ik hem in de koffer gedaan had. De koffer die ik nu kwijt ben. Gelukkig. En wat zei die meneer? Die heeft ook een verkeerde koffer, maar niet de mijne. Nee. Maar hij heeft beloofd om er direct werk van te maken. Dat we de eerst maar eens even gaan zien. Dan zag hij wat vertellen. Worst vanochtend zelfs. Ben niet. Is mij er on? Oh nee, tante, ik raad altijd niks, dus vertel me maar. Ik heb voor de gezelligheid nog iemand te logeren gevlogen. Wie dan wel? Ja, hij kan hier erg hopelijk wezen. Hem? Is het een hij? Ja, het neef van die. En ik weet zeker dat ze het orde vinden zelfs. Ligt dit nou gezellig? Oh ja, reuze gezellig. En hoe heet die neef? Daan. Dani? Daantje dus. Nou tante, dan ga ik maar eerst maar eventjes opknappen voordat hij er is. Die Daantje kon me wel zeer ongelegen, zeg. Verschrikkelijk. De maat die zou die koffers wel even boven brengen. Oh, Want de hoesknecht, hij kan school, die laat maar weer op zich wachten daardoor. heel graag. Oh, vrouw. Is zo niet. Oh, ja, nee, het is vrouw. En hebben we maar even weer de koffers. Ja, dat is goed. Oh, ik zal zeker die boodschap vergeten. Hè. De Nelly Hoesknecht is er. Is het er al? Ja. En wat is het voor een? Nou, als je het niet vroeg, had ik ga je spieren om Hoesknecht. Ik kon wel een soort uit van koord of zoiets weten. Tante, als er nieuwe huisknecht er is, vraagt u dan dat we even de koffers boven brengen. Komt u Ja. naar de, komt u naar de.
mevrouw. Mevrouw Wessers. Maar zei ik zal u even komen. Komt precies op 10. Oh, dat mag keuren, mevrouw. En, heeft u die vak allemaal onder de knijp en het op aan de baan? Vak, zeker mevrouw. Kunt u schriften? Zeker mevrouw, mooi. Ja, luister eens. Ik heb de bonden zo geïnformeerd, maar het is anders niet het gewone type. Toen heeft meer van hier. Is het mooi mevrouw? Nou, houd ook zit, breng eerst je koffers maar in bom en dan zal ik je straks wel vertellen wat je waard is. Laat ontvangst, dat je koffers al boven komt. Hey, Bucky! Geen Bucky, ik heet Puk. Gauw dan, Puk. Zeg Puk, moest ze zijn rust. Als u wel in meer welkom dat die tante vandaag naar de rechtsheen is. Tante niet goed snik, of hoe durf ik dat te zeggen? Ja, maar luister eens even. Ik kom hier binnen. Het eerste wat ze niet vroeg is 16 vakken aan daar onder de knaaien. Hij schuttuurschriften. Ik dacht bij mezelf, bij u dat de boom ook. Maar mevrouw zou ik gezegd worden. Ja mevrouw, nee mevrouw. En op laatste zegt ze, wist aansnuit gewoon de type. Hij is meer van de heer. Wat is er laatst? Oh, Freek, ik begrijp het al. Tante denkt dat jij een nieuwe huisknecht bent. Die zou vandaag komen. Ik, de naar je hoesknecht? Maar ja, jij bent niet het gewone type. Nee, nou snap ik wel als u niet bestelt om de koffers naar boven te brengen. Oh, maar dat is niet zo'n gek idee, hoor. Want ik heb er net een van de koffers nodig. Ja. En ook, Freek, een sop. Tante heeft voor de gezelligheid voor mij een neef te logeren gevraagd. Hoe vind je dat? Een neef? Ja, en nu kan ik er nooit stiekem tussenuit knijpen, hè, al met jou op stappen gaan. Ik moet natuurlijk altijd dat ventje meenemen. Dat is gezellig. Ja, mijn tante zegt dat het alleraardigste jongens. Dus wat dat betreft ga ik niet bepalen. Haha, ik is me net op stoomie weg. Maar zal ik iets wat vertellen? Ja? Hij iedere hele dag om die taal, ik ook iedere hele dag om die taal. Nou, dat begrijpt ze niet, hè. Ik blief je. Dat is na je hoesknecht. Jij hier als huisknecht? Nou, dan wil ik wel eens weten waar jij dat aan zegt. Oh, ik woon erop. Ja, maar als nu de echte huisknecht een tentooneel moet zijn, wat doe je dan? Oh, hom stuurt het mensen mooi voort. Als de bellen goed, doe ik altijd nog de deur open. Ja, dat is waar. Dus jij bent vanaf nu hier de nieuwe huisknecht. Zeker. Westers brengen koffers boven. Zeker, mevrouw. Maar wanneer komt hij mee? Hij kan elke ogenblik hier. Nou, wat doet kijk wat het is. Loes, Freek. Nee, maar dan mij hangt hij hier de gebroken handen. Hoe spel ik hier voor boodschap, jong? Oh, er is al wat van de behoortje weg, zei ik. Ja, tante, de nieuwe huisknecht, die heeft het geholpen om de koffie naar boven te brengen. Hij kwam als geroepen. Ik ben ook blij dat er in die facturen weer verzaan is. Want er heurt wat zou zijn worden. Maar dit lijkt me wel een geschikte kerel, die nou? Ja, dat lijkt mij wel een geschikte kerel, tante. Ja. Ja, ik ook. Maar dan ga ik maar weer naar boven. Om me op te knappen, is dat goed? Ja, prima. Het is denk ik het beste dat ik hier mijn kommetje aanlies. En het pak dat doorhangt, dat zal die ook wel passen. Nou, dankjewel mevrouw, maar om naar het onderscheid te wezen. Is dat pak stoom? Ik ben altijd zo uit zo fris om een chicoire aan te trekken. Nou, het is secuur schoon westerse. Wees door me naar de zucht over. Dat is de nodige mevrouw. Nou, laten we dit wel niet maar in een hokje. Zo, wacht hier maar even, meneer. Ik zal het dan zo door. Ik moet gaan naar de spin. Mevrouw, ben je boven? Hij is er. Zie nooit ik verween, maar meneer komt er weer aan. Nou, ik denk dat mevrouw dus ook wel verstoren heeft. Ja. Dani, mijn jong, wist er al? Ja, dan. Oh nee.
Ach, dat gaat je ook nooit. Zo, dat is beter. Dag Tane, hoe gaat het er hier? Best, mijn jongen, best. En met die ook alles gauw? En toen zo? Ja hoor, iemand moet een compliment nemen, Tane. Dank je wel. Nou, ik ben blij dat de bisschot zit, mijn jongen. Dankjewel, Tane. Ik hoop dat het een plezierige vakantie hebben zelfs. Met welke trein is komen? Oh, met een trein van pak vertreden, Tane. Oh, maar daarnaast toch een verleden wees ik het niet om. Ja, Tane. Kijk, ik voel me het dan wordt verteld, maar ik was de weg maar zo gauw meer. En ik was dus nu wel verdwaald. Oh, dat doet niks. In welk geval is het nou, hè? Suiker en melk, meneer Dani. Ja, veel sokken en een tikkeltje melk, alsjeblieft. Zal ik die koffers gelijk even naar boven brengen, laten daar niet? Oh, heb nog even geduld, Tane. Ik heb een cadeautje voor u metgebracht. Ach, jong, dat was toch mijn neuzen. Jammer, Tane. Kleine geschenk onder de vriendschap, hoor. Ja, dat is zo. Kijk eens wat ik voor u metgebracht heb. Dat is mevrouw u. Oh, Gevalletje. Dani. Ik heb een verkeerde koffer, Tane. Koffer? Ja, ik heb deze bonbons voor u metgebracht. Ik kom zo nou met koffer met vrouwenkleren. Hoe is het mogelijk? Staat er tegen aan het rest in die koffer? Ach, Tane, stond je dan niet beter kennen dan? Het is hier allemaal zo wicht erachter, zo'n zakelijk en zo'n roze. Kijk, en ook stolpertje kousen zit erin. Nou, Betje, dat doe ik maar even. Ja, mevrouw. Wat een verschrikkelijke vergissing, nooit, Tane. Nou, wat Ik schoon niet ervan. Dan moet je toch eens kijken wat die witte van tegenwoordig toch droom. De rest is niet meer. Die zitten nog wegblozen. Dat ze doorgezond, die ben ik in de hierover. Vraag maar hem maar weer op, denk je? Ja, dus gaat het wel. Is geen idee, Dani, maar wel dat hij koffer wezen kent. Nou, natuurlijk van zo'n wicht. Dat net als een filmster laten we nooit lopen, maar dat ze klaar aan dan. Bah! Ja, Pimi in de trein, toen zat een jong in het licht en aanschijn mens. En ja, zo'n vervelend stel daar. De rogenduurder staat te giebelen en te fluisteren. Ze vond het me allemaal niet fijn dat ik bij jullie instapte. Oh, maar dat kan die koffer wel eens van duien wezen. Wat moet ik met hier onder de Nou, trek maar even naar achter een beetje en dan bel ik straks station wel even. Ja, dat schat mevrouw. Kom maar zitten, Dani, jongen. Ik drink die thee eerst maar even op. Ja, groot dan. Laat ik te beginnen, Dani, met je te vertellen dat ik nog een verrassing voor je heb. Een verrassend, Dane. Ja, mijn jongen. Ik heb nog een nuis om je de vakantie deur te brengen. Nog een? Ja, een nichtje van mij. Allerlei een wichtje. Ik is naar Roenberg. Ik zal nooit wat je Dane wel niet bedoelen. Een nichtje, Dane? Ja, mijn jongen, ik is naar Roen. Dat shopt toch, mijn jongen, dat shopt toch. Het gooit alweer, Dane. Kijk, dit heb ik nou haast nooit, hè? Maar straks doet hij zo van dat wichtje. Oh nee, Dane. Maar hoe heet ze? Puk. En ik weet zeker dat de worden vind zelfs. Nou, kijk, Dane. Ken je al dan nooit met wichter omgaan? Zie dan nooit zo gek. Dat valt dat niet, jong. En zo nu voor de jonge stoep is, zodat nog even een zware gezelschap binnen voor de wicht. Ja, wanneer komt ze dan, Dane? Sistram, niet jong.
Ze knapt zich een beetje op. Is ze er al? Ja. Over een paar minuten, dat zoekt ze wel. Ja, kijk, bij 10 dagen, dan kan ze wel oorlog weten. Daar weg je in de trein bijvoorbeeld, hè? Oh, dan heeft u er toch wel een nootje gehad, hè? Ja, wat is er nou als je komt hier niet naast? Ze zat hier een stoel recht tegenover me. Maar ze keek me ongedurig aan met die grote mooie blauwe ogen. Ja, alleen ik kon nou nooit zijn of ze nou tegen me lachte of me uitlachte. Nou, maar toen is er wel gauw bekeken, dat hoor ik wel. Bleef ze dan waar staan? Net zo lang als toen, jongen. En ik hoop dat u er afwaard een plezier in gedaan hebben. Ja, kijk, aan mij zou het mij liggen, maar waarover proeven zulke wichten nou het los? Oh, dat doet niks, jong. Je kent dus je toch genoeg te proeven. Allereerst al die interessante studie. Nou, dat treft dan Taande. Wat doet ze? Stenotypiste om groot handelskantoor. Stenotypiste. Ja, maar naar huis toe nou te denken dat de eerste de beste vlodder madame is, hè? Maar dat is niet zo. Oh, maar dat denk ik ook nooit aan Taande. Maar, dus ik ben wel van mooi dat ze wel filosofie prachtig vindt zelf. Oh, jawel, hè? En dat zij Schopenhauer ook wel aardig vindt zelf. Schopenhauer? Ja, Daan, de grote Duitse wijsgeer Arthur Schopenhauer. Hij leefde van 1788 tot 1870. En hij was geboren te Danzig als zoon van bankier. Hij was opgeleid in de handelsstand, eerst in Bordeaux en later in Hamburg. Maar na de dood van zijn pa werd zijn moeder studeerd aan de universiteit te Göttingen en te Berlijn. Ja, omdat het daar zelf zo groot rondgaan. Hij had veel omgang met keutentaden. Ik denk keuten toch ook wel taden. En zo keuten ook wel in. Oh, dat weet ik nou niet, jong. Ja, en zo puk het interessant vind als ik een Schopenhauer vloot leg. Ik vind het machtig interessant taden. Ja, Schopenhauer staat in zijn leer over het kenvermogen op idealistische of fundamentalistische hoogtetaden. Ja, begrijp ik goud. Al onze waarneming is bonden aan tijd en ruimte. En zo ook ons oordeel aan onze denkvermogen. Ja, ten laatste heeft hij alle 12 categorieën van Kant, voor zij terug te brengen. Interessant nooit aan. En zo heb ik het ook interessant vinden als ik u dat nou allemaal duidelijk mocht. En er nog veel meer hoor. Nou, kijk, lopen is het wel en daar niet. Maar het is eerst beter ik begin met het broodje of het weer, of de reizen, de mooie omgeving en de vakantie. Ja, daar denk ik eerst over beginnen. Hè? En dan later dan is het altijd. Maar ik moet even naar de keuken, want ik heb nog een nieuwe hoes net gekregen en daar moet ik anders nog even aan. Oh ja. Dus ik al opschrijven nou. Dame die zegt eerst over het mooi weerbrood, dan over de reizen, dan over de vakantie, een mooie omgeving. En dit maar met Schopenhauer beginnen. Goedemiddag. Oh, ik ga u naar inkomen zo. Wie zit jongen, wie zit? Ik ben Mio Basser. Ja, Dani, klop ze maar. Aha, dus u bent de neef van mevrouw Veurdiek. De Judas en de filosofie zeker? Ja, Schopenhauer is toch ook niet. We gaan weer naar over die filosofie. En wat Schopenhauer en al die andere stroomsnieders wat jij aan neemt, daar interesseert me geen baas. Begrijp je? Jawel, meneer. Nou, daar ben ik toen over uit. En ga wel eens aan de wandelen, joh. Oh, jawel, zit meneer. Elke dag zo uit een half uurtje. Wat zei je?
Nou, een uurtje. Ja. Lange nooit. Nee. En het nou toewandelen. Ja. Nou, ik sta niet wel eens een keer al. En dan zal ik je leren wat wandel is. Maar dat we wel geen mee hoor. En eerst wel met die kondak bezig. Nog niet meer. Dan zal ik peerdrieden van iemand. Oh, ja, dat wil ik wel geen mee hoor. Dat wil je wel? Ja. Dan moet ik peerdrieden van die. Gauw toch? Ah, nou. Ja, kijk, ik ben nog even weer omgekomen, ik ga niet zwepen vergeten. Ja. Ik heb al kennis met Daan. Zo. En Puk is toch afgesproken, hè? Oh, weet ja. En ik ben met een gebruik van mijn moeder pakken hier, hè. Daar ben iemand die geschikt voor. Ja, doe eerst bij. Maar, Daan, kom. Daan, ik wil misschien een beetje opfrissen door zo'n reis als dat mogelijk is. Dat schouder met jou. Toen was de weg nog wel, hè? Zeker wel, Daan. Dag, meneer. Ja, je bent om 6 uur, hè. Present, hè. Ja, dat is Ja, wel, gewoon weer die eerste peer die legt en die gewoon wandelen. ja, dat is wel gauw, dan, meneer. Nou, dag, Daan. Dag, jongen. Dat wist toen met man van plan, Frits. Oh, Mali. Doe zuster ook wel dat dat jong zo stief is als een deur, hè. Ik zal het zeggen dat er een beetje elastiek in die botten doet. Ja, maar die jongen die is net opluid in dat wildermanswaak. Ach, god weg met die hele dag met zijn neus in de bouw. Peer drie maar alleen. En machine. Hij is knap, hij is halfknap, Frits. En hij zegt nog ver schot in de wereld. Ja, dat geloof ik best. Maar als hij zijn spieren verwoordeloost, hè, dat zijn bot niet fit bent, hè, dan is het voor mij net als een kind met een wortelkopper. Kom je voor de binnen buza. En En Puk heeft toch afgesproken, hè? ja, En Puk is toch al gek gemaakt met die perensport. ja, maar dat, Dan ben je een beetje wat op kantoor zit. ja, maar dat kind dat nodig als brood. De hele dag zit ze met de kont op zo'n krukje achter zo'n rappelkaas. Dat is toch een stomme gek wie te worden. En die kreeg zoiets naar de. Nou, dus, ze was er half blij mee hoor. En ze was er half tevreden mee. En dan was ik maar was. Ik heb die de eerste week nog nooit zo. Dan wil ik wel eens hebben dat ze met die visite publiek was. Ja, maar ik ken nou dat niet fort, Frits. Ligt toch nooit te kletsen en ze geen kind afkukken. Ik heb in ieder geval mijn peer nog. Hè? Nou, lopen we op dat ze even met die visite publiek komen. Dus dat? Ja. Oké dan. Nou, dat zijn ze. Dat zien ze. Marie? Dag, Frits. Is dat bullebak voor Daan? Jongen, zo mooi man is dat hout dan, maar elke eindje die we het eerst ontmoet hè, die denkt dat het gewoon een kerel is. Maar dat is allemaal niet worden. En is uw nichtje nog niet door, Daan? Die jongens, die gaat mooi man, voor die. Voor mij? Ja, natuurlijk, dat spreekt toch vanzelf. Elk beetje dat het eerst kennis maakt met een heer. Die wil toch zo gauw mogelijk vandaag komen? Nou, kijk dan, als ik dan maar nooit slim u de haan vol, hè? Doe hoor hoe de haan valt. Waarom? Zo nuverig jong en zo wel besproken. Nou, de meeste wichteren, dat is om zich de vingers afslikt als ze met die voor de burgemeester kan mogen. Ja, ik heb je nog nooit met Wichter omgegaan, Daan. Ik weet niet al dat ik dat aan mag pakken. Ah, dat komt wel gauw met jongen, hij is zoveel leerder. Ja, ik wil er wel geen al een muik voor dan. Maar wat je nooit houdt. Dat is ook nooit. Ja. Plantanen. Zal dat bij dan een gooien begint te worden? Gestaan. Blam. Dani. Ik begin te geloven dat ze zacht gedaan is. Oh, nee hoor, moet nooit aan tanen. Maar, dus, van welke plan
zoals het aan hond aan. Ja, waar ik ook naar die jong, want dat kind die wel in de wijk komen mee. Ja, Blauw, die pasen ook net in deze omgeving. Hè. Het is hier allemaal zo fijn en rustig. In die buurten word ik van jou ontstaan, hè. Door hem die lui allemaal op de radio en de grammofoon. Ja, ik heb toch zo'n vloekste hekel aan al dat geschetter, hè. Het is hier heerlijk rustig. Ja, Tane, hier hoor je niks van al die muziek bouwen. Hier oordemt alles nog rust en vrede uit. Ja, hier hoor je nog het gezang van de vogels en het fluisten van de blank. Shoppen alle